We zijn genomineerd voor de Nederlandse horecaprijzen. En dan ben we eerste van de gemeente Kassel, we eerste van Friesland. En tot onze verbazing, ik nog eerste van Nederland. Het is gewoon geweldig dat ze samen op u gestemd hebben. Dus zeer bijzonder. Met ongeveer 1600 stemmen had restaurant Het Stee in Serusterveen de publieksprijs van de Nederlandse horecaprijzen won. Siert en Sipi had het restaurant pas in maart het hier aan. Maar in die kwarte periode is er al een soort verloren. We hadden wat plusjes erop staan met uitbreiding van het terras, investeren in het takboom, zonnepaneel, kassasysteem en geen materiaal. Het is gewoon zalig voor een beetje verhoren van onze vaste klantenkring. Niemand eigenlijk al haast reserveren. Ze zijn er ook even gewoon op het moment. Ek dienen ze mij om de waarderingsprijs. Hoewel ze net wonnen, belandt ze toch in de categorie met een 9,29. Ja, we zijn genomineerd door een mystery guest en die had de cijfers jongen op basis van gastvrijheid vooral. Daar scoren we heel hoog in. Kwaliteit van het eten. Maar ik de lage toegankelijkheid, de ambiance, de interieur, etc. Dat doen we met het hele team natuurlijk. Hè. We hebben echt een ploegsteen van 20 man in totaal. Hè. Met de kelder erbij, met de snackbar erbij en met de lunchroom, restaurantgedeelte. En we doen het met z'n allen.